met de titel 26 woorden voor schoonheid. In het Persisch hebben wij een spreekwoord met handen langer dan benen. En dat betekent ongeveer met hangende poten in het Nederlands. Met handen langer dan benen kom ik naar je terug. Je kijkt naar de horizon, ik kijk naar jou. Je negeert me, ik blijf naar je verlangen. Weet je nog, toen ik mijn hart aan de halve wereld aan je schonk, de andere helft heb je aan mij geschonken. We beloofden elkaar oog in oog het leven te vieren en het lachen te drinken. Ik brak mijn belofte toen ik wegging. Jij brak je belofte toen je me achterliet. Ik ben nu terug met handen langer dan benen. Klaar om opnieuw te beginnen. Klaar voor een nieuw begin. Een verse belofte. Ik schenk je deze keer de hele wereld. Kijk om. Kijk me aan. Ik zie dat je handen langer zijn dan je benen. En de laatste. Wie van jullie heeft ooit een fiets kwijtgeraakt? Van wie is een fiets gestolen? Wauw, oké. Ik voel me ook van mij tot nu toe. Ja, hoeveel is dat? Van mij tot nu toe 9. Dus het doet heel erg pijn, vandaar dit gedicht. Maar ja, het kan ook over iemand anders gaan, of iets anders. Zonder mij heet het. Mijn fiets is gestolen. Misschien is hij weggelopen, voelde hij zich verwaarloosd of verraden door mijn smachtende blik naar een andere fiets. Wist hij dat ik pas over hem pronkte, dat hij trouw is, nooit piekert, zuur en mij bijstaat, dat hij nooit zoek raakt, zich vergist of verdwaalt? Voelde hij zich verlaten of wilde hij speciale aandacht, een knuffel of een dikke kus? Misschien is hij gevlucht naar een betere stad, betere baas of ontvoerd door de vijand. Misschien is hij alleen bij een vriend op bezoek. Vorige week remblokjes vernieuwd, een pleister op zijn gekneusde kettingkast geplakt, over zijn zadel geaaid. Misschien was dat allemaal niet genoeg, dat hij te moe was van hetzelfde en toe aan iets nieuws. Zich liet stelen voor de kick, dat hij ook smachtte naar een andere fiets, een andere straat, andere hek. Of niets. Misschien is hij dood. Ja, misschien is hij dood. Het moet haast. Hij zei dat het zonder mij niet gaat.